Het gaat om 30% van de sociale keerpenningen. Dat zijn huizen ont 3,5 ton. Hendrik Bielsma uit Jennewoud wen het op het stuit in het anti-kraakpand. De nieuwe regeling kan voor hem wel eens een uitkomst wezen. Ik vind het een heel mooie regeling. Heel veel jaren komen, maar dan denk ik wel van u dat een heel soort diergraven die hier bij komen, dat die hartstikke mooi plakje krijgen. Ja. Sommigen denken van ja, dat klinkt een beetje naar eigen volk eerst, maar daar draait het niet om. Het draait erom dat de sociale structuur, de samenhang tussen de gemeenschap in het dorp, die wordt bepaald door de mensen die er wonen. En als eigen mensen in het dorp blijven, is die band veel sterker. En je ziet dat zodra er mensen van buiten komen, sommigen die doen ook mee in het dorpsgebeuren, maar ook een flink aantal niet. En daarmee vervalt langzaam die structuur in het dorp. Dus wij willen dat graag in stand houden. Op dit stuk land wil het dorp nieuwe huizen bouwen. Onder andere van mensen uit eigen dorp. De nieuwe regeling zal op dit plan geen invloed meer hebben. Voor ons is hij wat te laat, want met alles wat erbij hoort zal het wel een paar jaar duren voordat het zover echt geregeld is. Maar op zich is die regeling heel goed, want er zijn heel veel dorpen in Friesland die hier natuurlijk mee zitten. Dat is net even iemand wat rijden zak leer. Dus dat is wel een meerjarenplan. Dus dat is, misschien wordt het voor u te lang, want ja, je weet net hoe lang je hier nog mee kennen. Gemeenten staan positief in het plan. Toen ik dat lees, was ik er eigenlijk wel blij van. Want het is een prachtig signaal van u Den Haag. Natuurlijk, de wenningneet is heeg. Maar voor de leefbaarheid, maar van uw dorpen en de gebieden zoals die Tjerkstradeel, wil je gewoon graag dat ik jongeren een plakje vinden. Want we hebben natuurlijk te krijgen met vergriezing, maar we willen daarnaast eigenlijk gewoon vergriening. Dat de jeugd je bloot en ik deel uitmaak van meerskip. Het voorstel van demissionair minister Kajsa Ollongren moet eerst nog wel naar de Tweede en de Eerste Kamer.